Hier zijn we terug, chef Bartelis en mezelf, voor een nieuwe episode van het WWW van 2H4. Vandaag gaan we een croque-madame maken. Croque-madame, voor de Nederlandse vrienden onder ons, een toastie, zoals ze het zo mooi zeggen. Croque-madame gaan we vandaag maken met wat gekookte ham, wat gerookte ham en wat passendale kaas hier uit onze streek. Eigenlijk zijn er daar duizenden verschillende mogelijkheden van. Je kunt daar gewoon met grote andere soorten kaas mee doen. Je kunt zelfs een bechamel saus daar van bovenop doen. Wat gemalen kaas en dat mooi in de oven gratineren. Maar vandaag gaan we het houden bij onze croque madame. We gaan ervoor hoeveeltjes gebruiken van Boer Bart. Die heeft een mobiel kipperen. Zodanig dat we het woordje duurzaamheid zeker kunnen vermelden. En lokaal, wat altijd hip en trendy is. En nu gaan we naar de chef van het Heuvelland, chef Denis. Voor alle duidelijkheid, ik ben die boer niet. Goed, oké. We gaan onze crocs beleggen. Eerst gaan we kaas van onder plaatsen. Kaas van onder. Voilà. Eén met gekookte ham. En de tweede met gerookte ham. En terug kaas. Tweemaal kaas, omdat dat mooi samensmelt. We hebben hier kaas van Passendale. Zie ik. Voilà, hop. Ondertussen is de boter ook wat gesmolten. Goed. Je mag redelijk wat vetstof gebruiken, maar toch opletten, want alles wordt geabsorbeerd in het brood. Er zijn twee zijden aan, uiteraard. Voilà, de ene zijde gaat erin. En we leggen wat boter bovenop, of vetstof, voor de tweede kant dan te kunnen mooi goudbruin bakken. Voilà. En terwijl gaan we hier dan ons eitje bakken, we hebben het eitje eigenlijk de boter gesmolten en we hebben de kruiding onderaan in de pan gedaan. Waarom onderaan in de pan? Is dat slecht bovenaan? Nee. Maar wat gaan we dan zien? Als we dat bovenaan zouden kruiden, dan krijgen we de spikkeltjes van de peper. En zoals we het mooi zouden zeggen, dus krijgen we zo wat sproetjes daarop. Niet dat sproetjes niet mooi zijn, voor alle duidelijkheid. Voilà, kijk, we gaan een mooi spiegeleitje bakken. Dan kan je dat vliesje mooi eraf nemen. Oh, zie dat? En dan zo laat. En dat vliesje, dat breekt open en dat glijdt eraf. Ziet je? Voilà, en zo krijg je de lucht. Teamwork. Voilà, teamwork. En zo toon je de mooie kant van de croque madame onmiddellijk. Zie je zo? Voilà, zie je. Ons mooi opspiegelijtje, die gaan we niet volledig uitbakken. Je kunt die met een rondje mooi uitsteken. Voilà, de toastie. Altijd een prachtig woordje van een toastie. Toch, hé? Toch. Kijk, het kan van alles. Je hebt soms de heel extravagante versies en dat zijn de hele met spaghetti saus. De croque bonbon. Minder mijn ding, daarvoor niet slechter, maar ook creativiteit mag zijn grenzen kennen. Dus in het vorige filmpje hadden we de chili con carne, dat zou ook lukken met de chili con carne. Dat soort chili con carne. Alleen wel te verstaan, pak dat filmpje van chili con carne dat je opgezet hebt, komt dat filmpje toen van chili con carne. Hè? Begrijp je? Het is een beetje afwachten. Hè? Multimedia, zeker in West-Vlaanderen. Wij zijn heel rap, maar spraaktechnologie is niet altijd onze beste uitvinding geweest. Voilà, chef, mijn eitjes zijn klaar, mijn toasten zijn klaar. Ik ga een bordje nemen. Prachtig. Twee bordjes. Ik kan wel zeggen, je mag de keuze, je mag ze doen. We hebben hier gekozen voor een kruidensalaatje daarbij. Mag ik ze daar zetten? U mag ze daar zetten, chef. Dankjewel, chef. We hebben ook gekozen voor daar een kruidensalaatje bij. Wat zit daar waarin? Wat zuring, wat blaadjes, wat postelijn daarin. Een beetje een variatie wat geen we vinden uit de pluktuin. Wat kropsla, wat mosterdsla, wat rucola gezin. Een heel klein beetje daarbij. Moet ik dichter komen naar hier, chef? Ah, maar moet de krop niet in het wees nemen? U mag de krop in het wees nemen, ik weet het niet. Dus, chef. Nee. Voilà, je hebt een beetje olie op het slaatje. Ik ga het slaatje ook nog een draadje geven van de pepermolen. Voilà. Mag ik? U mag. Nummer 1, dat is deze met de hand. Nee. Voilà. En dat is deze met de gerookte ham. Die met de gerookte ham. Voilà, krijgen we een combinatie. Spectaculair. Ziezo. Het eitje mag komen. Het eitje mag komen. Ja, alsjeblieft. Voilà, de chef.
nummer 1. En nummer 2. Voilà, voilà. En nummer 2. Voilà, kijk. Sluit je daarbij. Je zou er eigenlijk nog een sausje kunnen meedoen. Ja, absoluut. Je kan nog gewoon de dressing, de mayo. Mayonaise, een half yoghurt, een half mayonaise. Voilà. Terug je eigen creativiteit. Voilà. De croque madame, of de croque mademoiselle, chef Denis. Eet smakelijk. Tot de volgende. Tot de volgende.